Hey, hier is best wel veel. Maar die komt niet. Oh. Net bij de stroom, hè? Maar we kunnen daar in het water de hinder. Ja. Ik vind de hinders mooi. Dat is leuk. Maar die verder blauw. Ik dacht dat Tja, dat is ook nog wien. Mooie bellen. Gaan we dan zelf ik bezig? Dat was je. Ik doe het er nooit. Want ik moet even een steentje mis op daar. Je krijgt een steentje in en dan moet je Wat wil je zo voor verskant jongen? Tiet. Ja, Wat dit is dan maar een skip? dat hier een skiertje. En wie is dat skip? Duits. Duits, hè? Ja. Een roze skierbellen, ja. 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 Roze. Peach, Daisy, Spidey en Glendy. And it's raining. Yuck. Oh, I think they don't see me, but they do. Belle, Blomke, Sally, Coralle, Yveske, Rijntje, Boukje en... Hallo? Hallo? Rijsie. I bring them in so they can eat pellets again. And they know it. Because they see me and they think, hey, we can go in. Rijntje. En Boukje. Is this better? My camera was a bit dirty. Sorry. Wel heeg, of wel? Ja. Maar iets leger dan nu. Ja. Ja. Nou, hier, die maken straks mooier, toch? Ja. Nou, kleed? Ja. Helemaal wachten. Ja. Silke en Sally. En Yvonne, Rijn en Rijntje.
Arm mooi rechtop, zo. Ja, goed zo. En dan is de hand net wat mee. Ja, dat is misschien wel sterker aan. Nee, het is nu wel een land met. Ja. Dan probeer ik zelf maar te stoppen. Nou, wat bij je? Ja, maar dan kan nog net van het drukken een beetje op. Bij je? En nou is de bak wel wat blubber. Ja. Omdat ik heel erg ruim heb. Moet ik deze geven? Mooie oren. Ja, dat helpt. Ja, en dan een pink. Ja. En dan als je hem hand dan is het. Maar net zo snel. Net snel. Die straat wil ik niet zeggen. Nou, kom maar. Wat beter worden, hè? Ja, hè? Kijk even een fotomaatje. Als je maar een pera. Is het leuk? Een pera? Oké, dan kom maar. Nou, bij het hek moest je wel houden, oké? Heel lang. 1, 2. Ja. Nou, dit man. Nou, get ma'am.
wanneer ze haar hal omheen gaat, kan ze wat chill houden. Oh ja, dat is niet zo druk. Ja. Dan probeer die dat maar eens. Ja. Let haar goed naar de buitenkant gaan. Volgens mij is er heus wel een keer in de oor tikken dat ze even denkt van, oh ja, ik wil opletten. Want anders wordt het rondje steeds lichter. En ik kan buiten van wat lichter. Dan zal ik eens wel wat proberen. Vera en Sally. En die vonden een randje.
Silke op Rijntje. For the first time. Moeilijk hè? Ja, heel loos. Oh no. Boefkes. Echte boefkes ben het. Oh, oh, oh. Daisy, Spidey, Glendy en Peach. Bouwmanse wipstuk, maar dan nog eens? Nee, zo mooi, ik denk het wel. Nou, op zich hè, Ja. mooi ze je wel eten, Ja. maar net zo volle. Je moet mij even helpen. Goed? Hey Tanje. Mijn helemaal zie je er eigenlijk net komen. Nou, ik jou ze elke keer een beetje, maar nou worden ze heel dik. Beetje naar achter. Beetje bij ons. Hey. Is die hier? Ja. Goed zo. Nou, doe maar. Doe maar. Hallo? Spidey? Peach? Doe maar. Landy? Doe maar. Doe maar. Goed zo, braaf. Zo. Goed zo, Ryan. Hey, hallo? Sure, Ryan. Sure. Kom maar even omheen. Oh. Ah. Ryan, we gaan het nog een keer proberen, oké? Ja. Stel je even staan. Ik heb 2 treden. Poging 2. Nou, doe maar jongens. Glendy. En Daisy. Spidey. En Peach. Doe maar. Hallo? Oh, denk Oh, Peach. Maar tot nota is het lukt.
I think Rijntje en Boukje. Ja. Oh. Yveske, Rijsie, Coralle, Belle en Blomke. En Sally. And I'm here on the road.